Dan gaan we even dat bankje in elkaar zetten. Dit is de rugleuning. Nee, dat is het zitgedeelte. Kunnen we dat even geordend en gestructureerd doen? Kan toch makkelijk, dat is toch zo gedaan, daar hebben we niet geen handleiding voor nodig. Nou ja, dan geef me maar schroeven. Dan begin ik te schroeven. Nee, wacht. Zo? Zo werkt dit niet. Maar ik zit sowieso even te kijken. Het lijkt alsof ik iets mis. Nou, wat wisten we weer? Hebben wij weer iets gekocht wat niks in zit? Ja, ik ga beginnen, dat wijst zich vanzelf wel. Dan komen we er ook achter of we iets missen. Oei. Nou, steeds meer onderdelen. Baart maar zorgen om jou zo vast te zetten als je zit. Zou je wel willen, hè, dat ik eens even rustig blijf zitten? Gaan we dit samen doen of gaan we dit apart doen? Nee, dat lukt samen prima. Als je alleen maar luistert naar wat ik zeg. Wat een werk. Dit gaat niet zo lekker in mijn hoofd. Doe jij dat toch maar. Ja, maar jij begint bij 4. Ik denk dat wij een kleine pauze nodig hebben. We zijn net begonnen. Deze is verkeerd om. Huh? Wacht, nou snap ik het zelf niet meer. Schat, zie je? Nee, ik zeg het je. We hebben dat ding verkeerd om. Oh, dan ga ik ook eens een gebruiksaanwijzing Kijk, hè. lezen. Oh, ik ga. Je hebt het bankje verplaatst. Ja, dus? Ja, dan moet ik overnieuw beginnen voor de shots. Ja, ik dacht het niet. Kijk, Levi, wil jij me helpen? Levi, hey schatje, kom even. Ik denk dat hij beter kan. Stel je voor, we pakken ons een klushuis. Nee, ook niet. Leuk, zo'n klushuis in Spanje. Gaan we eens een programma meedoen. Help mijn man Mijn man eens is klos. klusser, ja. Hij is verkeerd om. Doe normaal. Hij kan uit elkaar. Nee, dat meen je niet. Ja. Dit is een grap. Nee. Doe normaal. Het staat ook verkeerd in de beschrijving. Ja, dat zal het zijn. Ja, is echt. Gewoon niet goed hier. A1 moet rechts. Ze hebben het verkeerd gestickerd. Ik geloof niet dat dit goed is. Dit kan niet. Jawel. Dit is niet goed. Jawel. Waarom? Hou maar in de lucht. Zet hem maar zo op de zijkant. Baila, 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 baila. Baila, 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 way. Ga jij maar ergens in de zon zitten. We zijn er bijna. Nou, 3 uur verder. Hij is klaar. Waarvoor hebben we nog zoveel schroefjes en dopjes over? Ja, ik vind het goed. Ik ben trots op je. Goed gedaan. Ik op jou. Nou. Dankjewel. Volgende is toch een verbouwing. Nou, dat weet ik nog niet.